Ja. En toen dacht ik dus al, wow, deze staat echt heel dik. Ja? Ja. Oh, grappig. Moment 1. Oké. Ga verder met je verhaal. Nou, toen vond ik hem zo vet en denk ik, dan bestel ik hem ook in zilver. Want Carlos vindt hem vet. Als hij het vet vindt, ja. Wie ben ik dan om hem dan niet te bestellen? Lieve mensen, wij zitten aan een lekker bakje koffie en het is weer tijd voor Een nieuwe aflevering. een nieuwe aflevering Van de collectievideo. van de collectievideo's. En vandaag gaan we het hebben over niet 1, maar 2 horloges van Jasper. Laat hem even zien. De Tissot Ballade. En jij dacht, dat is zo'n mooi ding. Die wil ik, daar wil ik er wel 2 van. kleurtjes. Ja. 2 kleurtjes Ja. graag. Nee, het begon met een, is het roségoud? Daar is het ook weer niet rood genoeg voor. Het zit een beetje tussen goud en roségoud in. Dat is een leuk kleurtje. Het was een leuk kleurtje, maar ik vond het een beetje een gokje. Ja. Maar uiteindelijk was ik daar hartstikke blij mee. Ik kan me nog, sorry dat ik direct al inbreng, maar ik kan me nog herinneren, een van de eerste keren dat wij elkaar ontmoetten, had je volgens mij deze al. Ik kan me nog toen jij in Zwolle herinneren. woonde. Ja. Nee, toen jij hier kwam wonen, volgens mij. Ja, precies. Dus 3, 4 jaar terug. Ja. Ja. Ja, precies. Toen kwamen we elkaar weer vaker tegen en zo. Ja. En toen dacht ik dus al, wow, deze staat echt heel dik. Ja? Ja. Oh, grappig. Moment 1. Oké. Ga verder met je verhaal. Nou, toen vond ik hem zo vet en denk ik, dan bestel ik hem ook in zilver. Want Carlos vindt hem vet. Als hij het vet vindt, ja. Wie ben ik dan om hem dan niet te bestellen? Nee, maar ik vond het gewoon een heel net horloge. Ook weer met dat bekende Powermatic 80 chronometer. uurwerk. Ja. Dus ja, en inderdaad, chronometer, dus hij loopt ontzettend secuur. Ja, mooi. En ik geloof dat dit de tweede generatie van de Tissot Ballade is. En daarna is er ook een nieuwere gekomen. En die had een bezel wat iets meer Rolex leek. En dat vond ik juist een beetje jammer. Want ik vind dit wel gewoon heel subtiel, heel Ik wou mooi. net zeggen, ja. Want, maar, dan moeten we ook wel eerlijk zijn, ik zie hem hier niet heel vaak mee dragen. Nee, dat klopt eigenlijk wel. Want? En deze al helemaal niet. Nee, en dat komt eigenlijk omdat ik dan de Pitchman vaker heb. Ook zilver. En ik vind, wat ik juist wel het leuke aan het gouden horloge vind, is dat er iets meer contrast is. Dus je hebt toch een beetje die zilverkleurige wijzerplaat. En hier is alles zilverkleurig. Dus dat valt iets minder op. Daarom vind ik deze wat leuker. Ja, ik draag ze eigenlijk allebei niet zo vaak meer. Nee, zonde. Ja, eigenlijk wel. Want het zijn harterstikke mooie maar zou je niet, denk je niet dat je nu we het hier zo over hebben van, joh, ik leg die Pitchman een keer in de kast en die Certina ernaast. En ik ga dit wat vaker dragen. Ja. Nou, ik denk eerder eigenlijk, nu ik het nooit meer om heb van... Nee, stop. Jij wist al waar ik naartoe Gaat niet gebeuren. Nee, dat gaat niet gebeuren. Dat moet je niet doen. Maar hoezo niet? Nou, omdat ik vind dat je hebt toch elke keer wel een verhaal. Waarom heb je deze gekocht? Ja. En wanneer heb je die gekocht? En kijk, als jij hem gewoon random hebt Dit gekocht... was wel mijn eerste iets duurdere horloge. Ja, nee, maar dus is dat toch vet? Dus is dat gelijk een excuus om voor de rest van mijn leven te houden? Ja. Oh. Niet? Nee, nee. Ik zou direct... Want wat heeft deze voor je gekocht? Wat heeft deze gekost? 550? Ja, maar dat is toch... Nogmaals. Ik zou hem houden. Ja. Ik zou hem echt houden en zeggen van... Oké, dit is inderdaad de eerste serieuzere automaat. Heeft me niet 2 tientjes gekost, maar echt wel serieus geld. Ja. Maar niet mijn horloge. Nee. Maar waarom heb je dan deze gekocht? Want dat maakt het dan wel speciaal. Ja, ik twijfel dus een beetje over die gouden kleur. En zilver, dat gaat altijd wel goed. Ja. Maar ja, daarna ga je dus weer andere horloges kopen. En dan blijf je dus iets een beter, beetje iets specialer, waar je dus wel dat gevoel bij hebt. Is het misschien ook de prijskwaliteit die je hiervoor betaalt? Dat je denkt, oké, dat is zo'n goede prijskwaliteit. We praten niet over duizenden euro's, maar een paar honderd. Dat ik hem daarom... Krijg je toch een leuk... Ja, dat je hem daarom 2 keer hebt gehaald. Oh ja, het was niet het duurste horloge inderdaad. Dus daarom vond ik het wel... En in die tijd heb ik ze ook allebei wel gedragen hoor. Ja, I know. Ja, alleen het... nee, inderdaad, ze hebben ondertussen wel een tijdje stilgelegen. Welke vind jij mooier van het? Die. Ja? Omdat die specialer is. Maar vraag je mij welke zou ik kopen? Deze. En dan ga je weer op safe. Ja. Dat is wel... Terwijl dit, toen wat ik zeg, toen ik jou weer vaker afspraken, et cetera, had je deze heel veel om. Dacht ik echt, echt mooi. Past echt goed bij je. Ik zeg gewoon weer doen, man.
Gewoon weer even omdoen. Ja. Dat is hartstikke mooi ding. Welke zouden jullie kiezen? Ja, daar ben ik ook wel benieuwd naar. Laat het even weten in de comments.